de oppositie bezorgd is over het toerismebeleid. Dat bleek gisteren tijdens een vergadering van de Centrale Commissie over het toerismebeleid van de huidige regering. En vanuit de oppositie was er felle kritiek, onder meer mevrouw Rodnildo Lamorny Cecilia en Sheldry Ossepa, beide van de PNP, en Quincy Girigori van de PAR. Die hadden kritische vragen over het feit dat het toerisme groeit, maar profiteert de bevolking daar wel voldoende van? Heel veel mensen die werkzaam zijn in de hospitality sector verdienen het minimumloon, zo benadrukte Girigori. En Ossepa en Lamorny Cecilia vroegen zich af of de komende toeristen geen nadelige gevolgen hebben voor de ontwikkeling van Curaçao. Om een voorbeeld te noemen, veel huizen worden opgekocht door mensen die daar Airbnb's van gaan maken. Maar dat betekent ook dat lokale jongeren geen huis meer kunnen kopen omdat die veel te duur worden. Moet daar niet meer naar gekeken worden? Dat waren de vragen van de oppositie tijdens deze speciale centrale